Wil jij je eigenlijk er niet mee bemoeien? Nou, daar staat hij. Die kan naar een reparateur. Nou, hij is weer terug. Mooi gespoten ook. Oké, Zo. Zo. Nou, hier is alles nog hetzelfde. Dat we hem rechtstandig op kunnen tillen. Ja. En dan gaan we één takel laten zakken. Ja, schat, kom. Douwen die handel. bijna praktisch voorbij hoor. Oh, en dat voor de eerste keer? Morgen. Nou, de luikenkap is eraf. Ja, de lijntje is bijna op. En de rekje moet er nog even uit. De airco's zijn weg. Kijk wat hij doet. Oh, je doet hem eerst even dwars. Ja? Ja, is het even kantelen. En als je wil ik hem een beetje schuin, zeg maar, wil ik hem eruit. Ja, als je hem zo naar beneden laat halen en dan omhoog. Hier zo. Ja, kijk, dat doe ik nou, maar ik zit met die beugels en die beugels. Wil jij je eigenlijk er niet mee bemoeien? En ik wil Sorry, Die mensen die met een weten uur ook word niet. ik afgelost en dan ga ik naar huis. Ja, maar mij mee zeker. En Ja. de chauffeur is er al, die staat uit de camera vast te houden. Ja, het komt rustig van. Gaan we ook iets naar jou toe halen? Kijk. Hopla. Level 2 completed. Dat bedoel ik. Nou, de weg is vrij om de motor eruit te halen. Nou, we gaan even een stukje verhalen. Een stukje naar voren. Maar we moeten met het achterschip recht onder de kraan komen. Voor het gewicht van de motor. Zo, Ja, het moet even wakker worden, hè, voorop, hè? zo, dat rookt lekker daar zo. Zo dan. Even kijken. Ik sta al even stil. Nou, een stukje naar voren. Hier zou het achterschip moeten komen, precies onder de kraan. Dat heeft te maken met het gewicht van de motor, kracht maar arm. Dat hoor ik er niet meer uit. Ja, een cooldowntje in 5 minuten. We liggen nu gelijk met de kraan. Helemaal prima. Ja, maar dit is gewoon makkelijk. Nou, hij is eruit. Nou, Martin, hij is eruit. Ja, hij is eruit. En dan gaan we op 1 kar verder. Oh, die kan op één motor varen ook? Ja, we kunnen op 1 motor varen. Tenminste, jij zal het wel kunnen. Ik kan heel veel. Niet alles, maar wel heel veel. Ja, ik heb nog wat personeel met roeispanen, dus Ja, oké. dat is allemaal wel. Nou, ik ga naar huis als je later nog iets met mij nodig hebt. Dan is het bellen, Ja, toch? helemaal goed. Oké. Later. Later. Bedankt voor het hè?
Yes, u ook bedankt. Ja. Het is weer gebeurd. En misschien tot bij de inbouw, Tot bij de inbouw, zeker. als dat hier gebeurt. Ik dacht van wel, ja. Ja, laten we het hopen. Anders heb ik alleen maar weer het vuile werk kunnen doen. We willen ook het mooie werk, hè? Hey, groeten. Nee, de route. Doei. Kijk, hoi. Nou, daar staat hij. Die kan naar een reparateur. Doen ze hem reviseren. En dan zullen ze wel weer terugplaatsen. En tot de volgende. Doei. Goedemiddag. Ik ben opgebeld door Martin. En die komt zo, die gaat zo afmeren. En dan gaan we eens even kijken. Dan gaat de gereviseerde motor gaat weer terug aan boord. Laters. Nou, Martin komt eraan. Is even aan het rondgooien. Daarachter. En dan gaat hij afmeren. En dan ga ik even aan boord kijken. Nou, hij is weer terug. Mooi gespoten ook. Ziet er allemaal weer nieuw uit. Hetzelfde blok. Alleen opgeknapt. En deze gaat weer terug. Helemaal mooi. Dus hebben we wat te doen. Nou, er komt ook gelijk een nieuwe generator in. Nou. Ze gaan even met 2 schepen in de ronde. Martin moet hier tegen de kant aankomen. En deze meneer heeft wat problemen met zijn boelschroefbesturing. Dus hier besturen ze voorop. En dan gaan ze rond. En dan komt Martin hier tegen de kant aan. Even op de scheepvaart wachten, even een rondje draaien. Ze zijn er bijna. Hoeveel jullie maar niet meer pet eigenlijk? Je moet helemaal niks. Nou ja, daar komen ze. En morgenochtend gaan we hem erin hijsen. Ze gaan nu voorbereidingen doen. En dan morgenochtend gaat hij gehesen worden. Nou, ze zijn bijna bij de kant. Zal ik even helpen, even wat touwtjes aanpakken. Where you want it here? Yeah. You want double? Ah, it's already the work. No, sir. No, sir. One moment, Martin, because it's only on the pin. We make one more round. 1.5. Yep. 1 meter. Nou, even dubbel eromheen, want hij sprong er bijna af. Ja, make that, ja. Nu nog een touwtje. Ja, een beetje helpen. Nou, nog even een touwtje naar achterop. En dan daar vastzetten en dan blijft de kont goed bij. Dan ga ik eerst eens even koffie drinken. Nou, daar zijn we weer. Daar zijn we weer. Ja. Dus, Ja. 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 En nu? Ja, mij gebeld, maar er gebeurt niks. er gebeurt niks. Nee, dat komt morgenochtend weer terug, hè? Je hebt helemaal gelijk. Gaan we even koffie drinken, hè? Ja. Koffie. Koffie. Oh, gaat er weer vandoor? Ja, je hebt, we hebben, Martin, tot morgen. ik zou zeggen, arrivederci. Ja, veel plezier vanavond. Oh, dat gaat wel lukken, denk ik. En morgen wordt hij erin gehesen en dan ben ik weer hier. Ja. Ja, doei. Oké, doei. Zo. Zo. Nou, goedemorgen. Het zonnetje komt op. Het is lekker vroeg. En we gaan vandaag die motor erin zetten. Tenminste, niet we, maar ze. Ik ga even kijken, even filmen. Nou.
Goedemorgen Martin. Goedemorgen. Het zonnetje komt op. Ja, het zonnetje komt op, maar wat nog belangrijker is... Ja, koffie. Tada, koffie, hè, want daar komt hij voor. Hij komt helemaal niet om te filmen, joh. Hij komt gewoon om koffie te Ja, zuipen. de gezelligheid. Ja, tuurlijk. Ja, kijk eens, mooie zonsopgang. Ja, mooi zonnetje. Ja. Nou, Geweldig. Nou. We kijk gaan, hoor. die motor gaan ze zo oppakken. De kraan is onderweg. En dan wordt hij erin gehesen. Ja, hij staat al mooi ingepakt daar in het blauw daar zo, als Ja. je door die kraan kijkt. Ik heb hem gisteren gefilmd. Oh, je hebt hem gefilmd? Ja, Oké. ja, ja. Ja. Oké. Dan zullen we eens even kijken. Maar eerst maar even een bakkie. Eerst maar even lekker koffie. Ja. Belangrijkste machine van heel schip. Nou. Nou. Hier is alles nog hetzelfde. Ja, weinig verandering. Alleen de buurman is vertrokken, zie ik. Ja, die is gisteravond weg. Ja, die is toch wel vertrokken. Die had problemen met zijn voetschroef, hè? Ja, die had wat, weet ik veel, elektroproblemen. Ja. Misschien nieuwe vuursteentjes erin, ik weet het niet. Het zou zomaar kunnen. En in één keer werkt het hele zootje, dus Ja, oké. Nee. daarop, Hey, een bakkie en dan... ja, even een bakkie en dan gaan we er tegenaan. En dan even je afwachting van de nieuwe motor. Tenminste, van dezelfde motor, maar... Hij is een beetje gespoten ook, zag ik. Even kijken. Wat... Ze hebben er weer wat moois van gemaakt. Nou, het gat is open, dus we kunnen naar binnen. Nou, even kijken. Morgen, Goedemorgen. gaan we doen? We gaan vandaag deze gereviseerde motor plaatsen Ja? bij de Petronelli. Oké. Je hebt hem in de kraan hangen. Ja, we hebben een kraan hangen. We gaan er nog even een takel bij hangen, zodat we hem rechtstandig op kunnen tillen. Ja. En dan gaan we één takel laten zakken, zodat hij dan op zijn kontje komt te staan. En dan kunnen we hem langzaam door de schacht laten zakken. Dan kunnen de jongens met takels hem oppakken, wegzwenken. Dan gaan we hem op zijn plek zetten. Oké. Nou. Gaan we met dat ding. Dat gaan we met dat ding, ja, zeker weten. Ja, eentje daar, joh. Yes, kijk, hij snapt het. Gewoon hop. Kijk, hebben. Nou, kunnen we die achterkant kunnen zakken. Ja, wachten. Achterkant laten zakken. Zakken. Ja, takens voor langs de moed. Ja, schatza, kom. Douwen die handel. Hoeveel weegt dat ding? Dat ding weegt nou ongeveer om en nabij 4 ton. Oh. Om en nabij. Ik geloof 3800 kilo om en Ja, nabij. ja. Maar er zijn ook wat dingen vanaf natuurlijk. Die gaan we er dadelijk weer later weer opzetten. Maar reken op een tonnetje of 4. Ja. Even een vraagje. Heeft Martin al oproep gedaan dat die veerponten langzaam bij moeten? Ja, die hebben we zeker. Heeft onze beste Schippert, die Ja. heeft gebeld. Want anders is het geen doen om het, Nee, de nee, beste nee. jongen binnen te krijgen. Ze komen hier met volle snelheid voorbij. Nou, daar gaat hij. Dan gaat hij, ja. Zo even rondgooien. Ja, maar een tikje in je auto, Tony. Ja, ik zit alleen even te kijken. Ik weet niet of dat gaat, maar... Ja, ja, gaat. Ik heb nog zat. Ja, aan beide kanten hebben jullie nog geen halve centimeter ook wat het is. Ga ik iets meer naar als ik hem ietsje lager heb, ga ik iets meer naar die stuurder toe. Ja, Maar dan kijk ik in ieder geval niet tegen de stuur dat er komt nou. zei Tony. Als je die gaat, lijkt het heel geven. Ja, het gaat, het gaat. Ik moet even bij die, kan ik nog of niet? Ja, hij moet wel een keer naar jou. Ik denk dat ik ietsje naar voren ga, ietsje naar Dat mag de... ook, dat geeft ook meer ruimte. Ik wil niet vrij van de lichtbak brengen. Ik weet niet of dat gewoon kan. Kijk, daar komt hij. Oh. Zeg maar wanneer hij naar mij toe kan. Nu? Ja, voor mij mag hij gewoon naar jou toe. Geen probleem. Bijna praktisch voorbij. Klein stukje nog dan. Ja.
stuur hem door, dankjewel. Wacht hoor, dan gaat het weer filters hier nou. Ja, ja. Ga jij maar naar beneden, want dan kan jij het een beetje oppakken. Ik hou het hier wel en jij geeft gewoon aan van je tonica zakken. Of ik moet er iets mee zakken, dan roep je maar en dan komt het goed. Dat doe je zeker voor de eerste keer of niet? Nee, dit is niet de eerste keer, nee, zeker niet. Nee, ik heb er wel een paar ingebouwd. Bij onze vrienden Koedood, bij de Groot. En eigenlijk bij alle scheepswerven in de buurt hier in de Drechtsteden ben ik wel actief geweest voordat ik in vaste dienst ging met ambacht. Wat moet je hebben? Een stukje zakken! Nou, alles is schoon. Kan je erop. Lekker jongens. Jongens, blijf lopen. Waaruit? Dag meneer daar. Nou, hij hangt in de takels. En dan moet hij opzij. En dan moet hij hier op de fundatie komen. Maar eerst gaan we even koffie. Oké. Nou, we zitten even te wachten. Want we moeten dadelijk achteruit, hè Martin? Ja, we moeten als je zo de camera naar buiten Ja. zet, die kant op, Ja. dan zie je de... Dan zie je de zon. Dan zie je de zon. Maar dan zie je ook dus de kraan zelf. Ja. En, Ja, die kraan die haalt niet helemaal naar voren. Nee, die staat maar aan het midden van het schip, haalt hij nu. Ja, en die Ik zal een metertje of 50, 60 achteruit moeten om die set voorop uit de machinekamer voor te halen. Ja. Anders wordt het niet veel. We hebben nog wat te eten ook, of niet? Als het goed is, ik heb net even opdracht gegeven aan de jongens. Ja. Want het voordeel van deze ploeg is dat ik mijn eigen eten niet mag maken. Dan worden ze boos. Ja, het is zo, het is ongelooflijk, maar deze kapitein wordt gevoerd. Het is 3 keer per dag voedertijd hier zo. Nee, het zijn wereldgasten echt, wat ik aan boord heb. Zeker weten, geweldig. Nee, ik zei net tegen Martin, heb je ook nog wat te eten? Want ik heb wel een beetje trek. Ja, nou, dat is het bij deze geregeld. Dus, dat is, ik ben bezig met een app. Dat ik gewoon in kan vullen wat ik wil eten. En die stuur ik dan gewoon een appje naar beneden. En dan gaan ze aan de slag. Oké. Ja, die Filipijnse jongens die eten graag. Nou, prima. Ze werken hard. Het schip ziet er keurig uit. Ja, nou, dat klopt. En nou, dan ga ik niet moeilijk doen dat ze een keer extra beneden zitten om een hapje te eten of wat te drinken of zo. Of een daarvan die ook af en toe een sigaretje, doe maar. Ja. Maar het schip ziet er keurig uit. Echt. Geweldige ploeg, zonder meer. Doe je zelf nog wat of doe je alleen varen? Ik doe, ik vaar met dat schip natuurlijk. En het management, hè, de papierwinkel en dergelijke. Ja, ja. Ja, dat is een beetje mijn taak hier. Dus echt fysiek ben ik niet echt bezig. Laat ik het zo zeggen. Dus... Nee, maar dat mag ook niet, want het was van de zomer, dan zijn ze bezig achterop aan het schuren en doen. Ja. Ik denk, nou, dan kom ik er gezellig bij staan, pak een schuurmachine. En binnen een minuut krijg ik op mijn kloten van, wat doet u hier? Wegwezen jij. Dus het mag zelfs niet. En vroeger deed je nog wel eens boenen. Heel vroeger, ja. Op de oude Gibraltar deed ik nog wel eens boenen, ja. Heel vroeger dan, ja. Maar ik weet nou niet eens meer hoe een luiwagen eruit ziet. Nee, maar ja, dat heb je. Je bent inmiddels een beetje Erik en ik zijn natuurlijk jong begonnen als, laat ik het zo zeggen, als iets minder als matroos, want zo was het. Ja. En nu ben je een van de dinosauruskapteins, hè? Daar komt het op neer. Dus...
Nou, ik ben begonnen toen ik was 16. Ja, nou ja. Toen ben ik van school afgekomen en toen ben ik gelijk gaan varen en toen moest ik Bij nog... Van der Linden. Ja, ik ben eerst nog bij Kolen gezeten en Oh ja, bij Kolen. en toen moest ik nog een leerlingstelsel volgen, want ik was te jong, zeg maar. Dus toen moest ik, elke week moest ik lessen opsturen. Die werden dan nagekeken door het KOFS. En ja, dat is nu ook, hè. Nu heb je ook een van die jongens die doet ook dan, die is dan nog lichtmatroos. En die doet ook een soort cursus. ja. Alleen dan ben ik dan eigenlijk zijn leraar en moet ik hem beoordelen. Oh. Heel boekwerk. Maar eigenlijk lichtmatroos en dan doen ze een examentje volgens mij ergens in Den Helder of zo. Waar is het? Ja. Stelt niet veel voor. En nou, dan zijn ze matroos en dan eigenlijk met de dienstjaren gaan ze het opbouwen. Hè, van matroos, volmatroos, stuurman. Ja, schipper zullen ze waarschijnlijk nooit worden natuurlijk, maar Ja, maar dat maakt toch ook niet uit? dat maakt niet uit. Nee, volwaardige stuurman is net zoveel waard als een schipper. Hoor. Ja. Zonder meer. Dus Ja, mooi. Nou, dan gaan we dadelijk even naar achteren. Oh, eerst eten. ja, we gaan eerst een hapje eten. Dat ruikt wel lekker trouwens. Ja, het begint aardig te ruiken begint hier te zo. ruiken. Dus de smaakpupillen die beginnen langzaam te werken. Ja, ik zit even naar buiten te kijken, maar ik zie heel oud. Daar komt Bootje? een tankertje aan, wat is het? Een apparaat. Ja. Dat lijkt wel... Hoe heet dat ding? Een Up on the Pub service, een bielsbootje of zo. Ja, een wielsboot. Nou, op dat spul heb ik vroeger ook met die afmeting gevaren. Hè? Ja, maar... De kleine, ja, jij ook Ja, trouwens. ik Dus ben, de oude troep van vroeger. op de Energie 2 ben ik begonnen. Dat was een 150 ton en die was 33 meter en dat deed ik alleen. Ja. Dat was net... Ik had de Valeta 4, een bootje van 39 meter geloof ik. Maar dat waren allemaal een beetje hetzelfde als, dit soort spul, ja, de oude service. Ja. als deze bootjes. Ja, die liggen in de Juliaanhaven, dat ding. Alleen dan deden wij bunkeren. Ja. Nou, dit is gewoon een bielsboot, hè? En als je nu kijkt hè, waar we op zitten, dat is allemaal een Ja, maar beetje... dit is alweer van 2009, hè? Dit is Beetje- ook niet een van de jongste meer natuurlijk. Het is allemaal een beetje groter geworden, hè? Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Olieservice. Hij zwaait nog ook. Nou, hij kan wel zwaaien, maar ik kan ons niet zien achter die schermen. De screen staat mee. Nou ja. En toevallig komt daar een verwarring aan, want daar ben ik begonnen. Verwarring, ja. Ja, die hadden ook oude schepen, dat weet ik nog wel. Ja. Het is tegenwoordig wel een moderne vloot, maar dat waren ook van die varende vuilnisvaten. Tegenwoordig is het allemaal wel wat moderner geworden, hè? Het is wel... Ja, moderne. Kijk, en zo bijvoorbeeld schepen hebben allemaal een airco en dat is geen overbodige luxe, maar Ja, vroeger lag maar 45 graden in bed. nou, een beetje matrasje op het hoefdek achterop, want je zweet in de tent uit daar zo. Ja, geen radar, handje sturen, geen kopschroef. Jawel, ik had een radar, ik had zo'n toeter, daar moest je niet Oh, kijken. nee, ja, een dekka. Nee, die is later ook, die is op die Valeta ook gekomen. Zo'n Zo'n oude dekka, dan moest je de koerslijn moest je met de hand moest je instellen, moest je draaien. Ja. Ja. Een oude spul. Nou, toevallig, want we hebben het toevallig over. Maar daar komt Daar komt wat. een schip voor mijn oude werkgever. Aan de overkant. Dat is al 100 jaar geleden geloof ik, of niet? Ik weet niet welke verwarring dat is. Nou ja, dat kan ik zien op AIS. Ja. En dat is de, hoe heet dat ding? Ja, vroeger hadden we ook geen AIS. Nee, maar dat hebben we hier wel. Kijk, daar vaart die volharding 6. Oh. Ik kan hem even filmen hier zo. Ja, nou ik heb op de oude verwarring 6 gezeten. Kijk, nou kijk. Dat was volgens mij de oude Waalwijk of zo. Zou kunnen. Weet jij het? Zet het in de reacties. Ja, weet jij het, de oude Waalwijk? Eventjes een klein duimpje. Of Ja, was dat vierkante schip was dat? Ja. Nee, maar hier zo heb je dan de Tresco voor de leek. Ja, ja. Dus in de auto heet dat TomTom en op de scheepvaart heet dat Tresco. Ja. Ja, we gaan even een hapje eten. Ja, yummy. Nou, we hadden het even over opleidingen. En toevallig komt het nieuwe opleidingsschip van de SCC voorbij. En die heb ik al eens een keer gefilmd in Maasbracht. Die zonnepanelen die je erop leggen, die
Ja, ik weet niet of ze nu aangesloten zijn. Maar ja, Daar komt hij. hier vaart hij voorbij. De Ab Initio. Initio. Het is wel een mooi schip. Je kan hem terugzien in mijn vlog. Op de Zwijndrechtse havendagen. Kijk, Maar het is wel, de opleidingsmannen. Ja. Daar gaan ze. Wel een mooi schip hoor. Ja. Wij moesten vroeger aantreden. Oh jee. Op het kofte moest je rechts richten en aantreden. En ja, dat was echt... Ik moest ook in militaire dienst. Toen heb ik gezegd... Ik heb daar geen zin meer in. Ik heb daar 4 jaar gezeten en ik had geen dienst meer nodig. Dat was... nee. Maar ja, het is wel goed dat ze opgeleid worden. En want anders hebben we helemaal niemand meer straks. Hè? Ja. Nou, aardig lef hoor. Hopla. Ja, dat gaat... Voor een rietlijntje in. Ja. Ja, je komt daar in een soort stroomversnelling terecht. Ja, en daar zijn wij ook in terechtgekomen, hè, een stroomversnelling. Ja, nou ja, we zijn hier geëindigd uiteindelijk. Die stroomversnelling, ja. Zo, Kijk eens jongens. niet normaal joh. Hé. En dit is alleen, Even kijken. alleen nog maar het middageten, hè. Zo dan. Niet normaal joh. Hé. Vind je het gek wie jij altijd zo graag naar boord gaat? Kijk. Lekker. Nou, eet smakelijk. Eet smakelijk. En dan, Gaat zeker lukken. als we dit op hebben, dan gaan we een stukje... Ja, dan gaan we een stukje verkassen. Oké, Oké. Nou. Melk hierbij. lekker. Latters. Nou, we gaan even halen. Martin zie ik al rennen. Even buiten kijken. Het voorschip moet namelijk onder de kraan komen. Dus we moeten een beetje achteruit. De jongens zijn druk bezig. We lopen al naar achteren. Voorop is alles los. Hier zijn de jongens druk bezig met touwen zetten. Nou ja, de hoofdmotor is nog niet aangesloten en de andere zijn de verstuivers eruit. Maar voorop hebben ze de generator losgemaakt. Dus ik ga dus even voorop kijken. Nou, we lopen naar achteren, maar we moeten hier met het voorschip onder de kraan komen. Want die generatorset die ik gisteren heb gefilmd, die moet erin komen. Staan voorop. Staan voorop, ja. De volgende gaan we eruit halen. Ja. Generatorsetje. Ja, want die kraan die moet hieronder komen, hè? De kraan die moet hieronder komen, ja. We hebben een giek van 63 meter. Ja. Het schip is iets langer dan we dachten. Nee, we moeten naar achteren. Hij doet alles op zijn kop maar schroeven. niet. Onze hoop is dat iets anders ook langer is dan we dachten, hè? Dat meestal wel, maar met deze kou moet ik toch 2 keer op mijn hand blazen, chef. En voor mij is klein dikke stinken, maar ik kan er best leuke dingen mee. Hè? Ik zeg niet voor mij is klein dikke stinken, maar ik kan er best leuke dingen mee. Het gaat meestal met de kracht, hè, waar je mee hand houdt. Hé, maar dat luik moet eraf, hè? Het luik gaan we eraf halen. De motor die Deze? hangt al op zijn plek. Als je naar beneden gaat, kan je hem ook zien hangen. Dan hangt hij al. Ze hebben een reling weg moeten slijpen, anders kon de motor er niet uit. Ja. We halen het deksel halen we eraf. We halen gelijk de motor halen we eruit. Die gaat gelijk op de aanhanger met de nieuwe motor. Die Ja. gaat dan naar het bedrijf Ja. waar ze dingen om gaan bouwen. En ja, dan gaan we gelijk het deksel weer terugleggen. En dan gaan we zo snel mogelijk weer terug naar voren. Ja. En dan gaan we gewoon weer verder met de achterkant. Ja. De motor op zijn plek zetten, rubbers eronder en dergelijke. En dan hoop ik morgen de generator weer terug te hebben. De touwonderdelen die we nodig hebben om weer aan te kunnen sluiten hier beneden. Dan hoop ik hem morgen weer terug te hebben. Dus ja, vandaag moet sowieso het dekseltje wel weer dicht, want morgen krijgen we
niet zo fijn weer. Maar je doet gelijk de nieuwe erin hangen ook, hè? Dat wordt morgen. Hè? Dat wordt morgen. Oh, dat wordt morgen. Morgen gaan we, ja, want ze moeten, van de oude motor moeten ze wat dingetjes afhalen. Ja. En de nieuwe motor die staat al op de aanhanger, die Ja, staat ja. ook daar al klaar. Daar komt hij bij te staan, dan gaan ze dus naar de werkplaats en dan gaan ze die spullen ombouwen. En dan morgen komt hij terug en dan halen we het dekseltje eraf en dan gaat hij gelijk weer terug naar beneden en dan gaan ze hem gelijk aansluiten. Oh. Ja, dat is eigenlijk het hele verhaal. Maar er is geen andere mogelijkheid om even erin en eruit te... Ik wou dat we het zo konden doen, Ja. maar dat ligt niet aan mij. Ik ben Nee. ook maar een ingeleende klootzak. En dit is wat ik weet hoe het gaat lopen, zeg maar. Oké. Meer kan ik er niet van maken. Ik had het ook graag anders gezien. Ja. Ik zou zeggen erin eruit. Inderdaad, Voor ik één ook. keer. Ja, dat zou voor mij het makkelijkste geweest zijn. Maar we gaan het even op de manier doen zoals de mannen het willen, zeg maar, als het ware. En dan denk ik dat het het snelste is om hem eruit te halen, het deksel terug te leggen. Ja. Ook om schalen te voorkomen, regen, weersomstandigheden. Laten we gewoon zorgen dat het lekker dicht blijft. Ja. En als die morgen terug is, weer met vissen moet open, gewoon terug erin. Ja. Het is ook een klusje van niks, hè, in principe, om het even open te gooien en dicht te gooien. Maar dit luik hoeft niet naar de wal, toch? Die kent er gewoon hier ergens aan boord leggen, Ik of hoop niet? dat ik hem hier ergens aan boord kan leggen, maar ze zijn hier heel zuinig op de verf. En zoals je ziet, Ja. is het schip, het is bekend een jacht. Ja. En ik zoek geen ruzie, dus ik ga het hem lekker, denk ik, toch wel ergens op de kant neerleggen of even op een beton neerleggen. Ja. Met een paar rubbertjes eronder, dat de verf gewoon goed blijft. Ja. En zo gaan we het doen. Oké. Nou, spannend, hè? Het blijft altijd spannend. Altijd spannend, zeker bij mij. Nou, leg goed zo, hè? Hij lag goed zo, ja. Hij lag perfect. Kan ze vastmaken. Ja, zo ligt hij perfect. Heb ik net iets meer kilo's, heb ik iets meer space, kan ik er nog een beetje aan trekken. Ja. Dan komt wel af zo. Nou, dat komt mooi zo. Nou, leg bijna vast. Ja, bijna vast. Ja. Dan kunnen we eigenlijk een beetje weer gaan spelen. Hè? Dan kunnen we eigenlijk verder met ons leven. Want het duurt allemaal maar, hè. En het duurt allemaal maar. Maar ja, het is ook wel weer de kunst om het schip op deze manier weg te leggen. Ja. Als je 2 hoofdmotors eruit legt. Ja. En alleen alles moet doen op een kopschroefje. We hebben een goed team en het gaat lekker. Ja, zeker. Dus het gaat gewoon lukken vandaag. Nou, achter het schip komt bij. Helemaal goed. Nou, hierachter ook even vastmaken. En dan beginnen ze gaan kranen. Helemaal goed gelopen. We leggen erachter net vrij. Helemaal prima. Luik is eraf. Ik ken de generator eruit. Maar in welke los had kost het hier nageltjes? Kun jij nog wat? Kan je nog heel goed op de daar hebben? Tot die reling, dat lukt wel. Ja, nou kan die. Goed, nou kan die omhoog. Kijk, dan draaien we. Ja, doe maar draaien ook. Ja, zo. Keurig. Oh, jongen. Oh, en dat voor de eerste keer? Leuk hè? Leuk hè, dat voor de eerste keer jongens. Ik vind het echt leuk. Lekker pik. Nou, ook weer gelukt, hè? Weer gelukt, zeker weten man. Het is altijd makkelijk, hè, die luiken. Even eraf. En wat op. Nou, het is ook lekker koud.
Helemaal mooi, motor staat op zijn plek. En ik ga mijn auto weer opzoeken. En dan kom ik van de week weer even kijken hoe de inbouw verder gaat. Vond je dit nou leuk? Geef een duimpje, abonneer. En laters. Ligt er al op? Ja. Hey Tony, Hoi. ik ga naar huis. Ga je naar huis? Nou, Ja. was gezellig, dankjewel. Ja, was weer leuk. Ja, was zeker gezellig. En man. ik zie je van de week. Ik zie je ook wel van de week, kom helemaal goed. Ja. En ik ga het meemaken, de filmpjes. Hartstikke leuk. Top man. Doei. Hey, tot kijken. Doei. Hoi hoi.